Daar gaat Rian overal internationaal succes, maar nu eindelijk ook in België. Nationale televisie voor de eerste keer vandaag. Het is een verrassing dat dit een omweg gemaakt heeft via Nederland. En de reden is gewoon dat het promotiemeisje daar het nummer, dat er gewoon een track was voor het album, eruit gehaald heeft. Hij zegt van, als ik dit op de radio krijg, heb je een hit. En het was pas boom. Ja, hoe lang bent je al bezig met dit nummer? Ik denk dat ik met het nummer zelf 2 jaar bezig ben. Ik heb het afgewerkt 5 november rondgestuurd. En vanaf toen werd het stil, totdat in één keer begin januari, of eind december, het meisje van de promotie zei in Nederland van, wij gaan ervoor, we zien het niet allemaal zitten. En maandag 10 januari, want de eerste week van januari is er ofwel feest ofwel is er inventaris. En dan de 10 januari, de maandag, is ermee begonnen. En donderdag krijgen we nu een keer een mailtje dat het hek van de Dam is in Nederland en met alle gevolgen van dien. En nu kies je voor Eliana. Waarom precies voor Eliana? Voor Geisha? Heel het album is dus met gastartiesten. Dus het gaat ook noemen Adia and Friends. En zij is een van de friends. Dat is in feite een eenmalige samenwerking. Maar wel heel leuk natuurlijk. En waarom precies zijn u vandaag hier? Ze is bij mij geweest deze zomer ergens. En dan was dat maar ze heeft materiaal afgegeven. En dat is daar blijven hangen. En dat kwam dan met dat nummer perfect uit natuurlijk. Elle, of Geisha moet ik nu zeggen, hè? Tevreden met die samenwerking met Adriaan? Ja, zeker en vast. Ik heb al heel veel bijgeleerd eigenlijk. Adriaan is iemand die zeer professioneel is. En voor mij was dat eigenlijk een unieke kans om toch een keer mee te doen met zoiets. Je bent ook een doorduwer, hè? Je hebt het zelf je nek uitgestoken en bij Adriaan gaan aanbellen? Ja, inderdaad. We hadden elkaar dus vorige zomer leren kennen. En ja, ik dacht, ik ga toch eens een paar dingen afgeven en... Wat vindt u van het nummer zelf? Het nummer vind ik zelf enorm fantastisch. Het is echt, ja. Ik vind het ongelooflijk, dat nummer. Dat is zo klassiek en toch zo opzwepend. Dat is enorm. Ja. Was het moeilijk om dat te zingen, zo'n nummer? Het is eerst en vooral een vreemde taal. En het is toch wel een zeer klassieke zang. Dus het is zeker niet gemakkelijk, hè? Ja. Hoe moet het nu verder, Adriaan? Oh, dat zien we wel. It took me by surprise. Laat de surprise maar een beetje doorgaan. Zijn er al plannen op een opvolger voor dit? Nee, Nederland heeft voorgesteld een oud nummer van Adia, Alhambra, van het de Adia Classic Special, om dat te doen. Dat is een beetje ook met sopraan, iets heel speciaals ook, dat is een Spaans nummer. Maar gaat dat dan aanslaan, dat weten we natuurlijk niet. Dus, en dit nummer begint nog maar. We zijn nu deze week tip in Denemarken, we waren tip van de week in Italië. Ik zie nu vandaag een tipraad binnenkomen van Engeland, wat die zelf hun tips samenstellen voor de komende weken. Staat die binnen op 17. Dus ik denk van, allee, what's going on? Mag jij dan overal mee met jou? Liefst zoveel mogelijk. Laat eens hopen dat we de wereld rondgaan. Allee, dat zou fantastisch zijn natuurlijk. Ja. Jij zegt daar niet nee tegen, Ellen? Nee, zeker en vast niet. Zo'n kans, dat krijg je maar één keer natuurlijk. En ik neem ze met beide handen. En de tijd? Ja, daar maken we tijd voor, hè? Voor zoiets, ja. Voor haar is natuurlijk nu een kans om naambekendheid te krijgen voor haar andere projecten, voor haar vaste projecten eigenlijk. Dus ik heb gezegd, enjoy it, maar maak er ook gebruik van, want zo'n kansen zijn heel dun gezaaid. Ook voor mij trouwens, die zijn niet, dat kan zijn uit uw mond, ja, uit mijn mond, het is altijd en blijft altijd zeer moeilijk natuurlijk. Staat vandaag met de gitaar op het podium? Gaat het nog een beetje zo met die gitaar? Ik ken mij nog altijd de oude rocker, nog steeds, ja. Oké, mag ik jullie samen veel geluk wensen nog. Dankjewel. Graag gedaan.